zo dom. Hier is dus ook een locatie, een filmlocatie. Blijkbaar de helikopter waar wij mee moesten vliegen, die heeft een vogel geraakt. Dit is dus een punt wat je alleen vanaf de helikopter kan zien. Je kan er niet naartoe hiken, niks, alleen vanuit de helikopter. En dat is dus... Komt-ie. Goedemorgen, jongens en meiden. En welkom weer terug bij een nieuwe vlog. Het is vandaag weer een nieuwe dag hier vanuit Honolulu. Kijk eens aan naar ons uitzicht hier vanaf onze hotelkamer op de 32e verdieping. En jongens en meiden, ik ga eventjes deze vlog beginnen met irritante nieuws. Voor de mensen die mijn Snapchat volgen. Jullie weten dat ik gisteren hele erg problemen heb gehad met mijn laptop. Vandaar dat het ook nog niet gelukt is om een vlog online te zetten. En ik film nu deze vlog in de hoop dat het met deze beelden dus ook wel gaat lukken. Maar op de een of andere manier lukt het niet met mijn beelden van gisteren. Er zijn ook wat camera-instellingen gewijzigd bij mij. Even voor de nerds onder ons. Ik film normaal gesproken altijd in 8-bit. Maar gisteren heb ik dus blijkbaar mijn vlog per ongeluk helemaal in 10-bit gefilmd. Nou, er zit een klein verschil in. En daardoor kon ik dus ook alle beelden niet openen in dit editprogramma. Nou, nu heb ik het doorgestuurd naar andere mensen. Die kregen alleen maar groene schermen en alles. En... het is me daarom gewoon niet gelukt om de vlog van gisteren nog online te krijgen. We zijn hier op vakantie en ik wilde dus niet heel mijn avond laten verpesten daardoor. En daarom ben ik eigenlijk... ik heb op een gegeven moment gewoon opgegeven. Ik dacht, ik ga slapen, ik zie het wel. En ik bewaar de beelden tot, ja, voor in Nederland. Dus misschien dat in Nederland, als we daar terug zijn, dat er nog een extra Hawaii-vlog online komt. Want wat we gisteren gedaan hebben was wel heel leuk. We hebben bijvoorbeeld... gisteren hebben we gesurfd eindelijk. Ja, het is allemaal wel jammer dat het allemaal nog niet online is kunnen komen. Maar helaas, niks aan te doen. Vandaag film ik dus gelukkig weer een 8-bit. Echt super stom dat die instellingen zijn gewijzigd. Maar vandaar, eventjes de korte uitleg. We gaan even lekker door met de vlog, jongens. Want kijk eens, een hele goede morgen nogmaals. Het is een lekkere zonnige dag. De zee is weer prachtig blauw. En Lynn en ik gaan straks gelijk de deur uit. Want we hebben ook vandaag iets super leuks op de planning staan. Een hele goede morgen, mevrouw. Hallo, meneer. Hallo. Ben jij zenuwachtig voor vandaag? Ja. Jij bent heel zenuwachtig voor vandaag. Ja. Ja, ik ga nog niet vertellen waarom, jongens, maar dat wordt straks duidelijk waarom wel. Wij gaan eerst eens even lekker de deur uit, want we hebben de G-Wagon. Daar hebben we gisteren ook lekker in kunnen rijden. Prachtige zonsondergang en allerlei nog, ja, veel andere mooie dingen gezien. Ik probeer het online te krijgen nog, maar ik wilde niet mijn avond laten verpesten hier op vakantie. Want nee. We hebben wel een leuke avond gehad. Zeker, een hele leuke avond. Ja hoor, we zitten lekker in de G-Wagon. Hey. Oh, wat een ding, jongens en meiden. Oh, we zijn zo blij met deze auto hier op Hawaii. Het is echt niet normaal. Het is ook echt zo'n... kijk, je houdt ervan of je hebt echt een hekel aan dit ding. Dat is het wel vaak. Je hebt echt mensen die dit echt een verschrikkelijke auto vinden. Of helemaal geweldig. Of helemaal geweldig. Ja. Er is vaak geen tussenweg bij deze auto. We hebben gisteren zelfs gewoon in de avond nog extra rondjes gereden. Omdat we er niet uit wilden. Ja, klopt. Ja. Inderdaad. Dit is alleen wel trouwens de enige auto waar een kilometerrestrictie op zit hier op Hawaii. Hè? Dus je mag deze auto zeg maar niet oneindig lang ver rijden. Echt? Ja. Je mag hier maar 500 maal mee rijden. Voor wat ik hem gehuurd heb nu. Nou, dat is ongeveer 700 kilometer, dus dat gaan we sowieso... Nee. Dat gaan we niet redden. Maar dat is best wel gewoon. Elke auto heeft dat niet, behalve dus deze auto. Omdat het waarschijnlijk voor de afschrijving dan te heftig wordt bij dit ding. Maar we zijn onderweg. Vertel, jij hebt deze excursie uitgekozen. Nou, vertel. De tourguide, die staat klaar. Die zal het je straks vertellen. Ja. Oh, dit was het? Ja. Dit was het? Ja. Je gaat niet vertellen wat we gaan doen. Nee, we gaan in een Raptor, is het toch? Ja, zoiets inderdaad. In een Raptor gaan we rondrijden, op bij Jurassic Park dingen en zo. Ja, klopt. We hebben dus een van de eerste dagen hebben wij een soort van park gezien bij Jurassic Park, waar dat allemaal opgenomen is, waar de film Kong Skull Island is opgenomen. Ja. Ook nog wat andere oorlogsfilms zijn daar opgenomen. Maar daar kon je dus allemaal tours doen. En die hebben wij dus voor vandaag gepland. Dan ga je dus dwars door de natuur heen, dwars door de gebergtes heen. En wij zitten eigenlijk gewoon in een soort van ja, klein autootje, denk ik. Ja, en we hebben iemand die rijdt. Dus wij kunnen achterin gewoon chillen, genieten. Ja. En die man kan ons ook, als het goed is, dingen vertellen. Inderdaad. Alles. Dus we gaan ons lekker laten verrassen. Gaat super leuk worden. En dat is niet het enige wat wij vandaag gaan doen. Maar dat gaan we pas straks vertellen. Zo, het is een lekkere zonnige dag. Kijk eens even hier. Dit bedoelde ik dus waarom ik dit eiland misschien qua gebergtes echt wel mooier vind. Ja, ik snap wel wat je bedoelt. Dit is hier sowieso ook veel groener. Ja, dit vind ik zo ziek. Dat is echt
een prachtig plaatje elke keer. Dit is onderweg dus naar de ranch, jongens. Nou, dit blijft een hele gave route. Lekker! Oh, hij gaat net uit. Ja, ik wil een foto van je maken. Oh, wil je een foto van me maken? Ja, dit is echt fantastisch. We staan hier stil bij het stoplicht. Kijk jongens, daar. Oh, mooi stuk dit. Ik ga dit wel missen. Ik ga dit wel missen. Ondanks dat ik natuurlijk ook weer heerlijk vind om lekker naar huis te gaan, naar de katjes en alles, is dit wel gewoon... Oh, fantastisch hè. We zijn bij de ranch. Yes. Heb je er een beetje zin in, lieve schat? Ik heb er heel veel zin in. Ik vooral ook omdat we dit eigenlijk een week geleden al wilden doen. Ja, hè? Ja. Toen liepen we hier dus ook, voor de mensen die de vlogs toen al keken natuurlijk. Of het toen al gezien hebben allemaal. Toen liepen we precies bij dit stuk. Toen zeiden we, als we hier nog een keer terugkomen, dan gaan we een tour doen. Nou, en we komen hier terug. Hey, hebben we ons toch aan ons woord gehouden? Tuurlijk. Hebben we goed gedaan. Nou, we gaan even kijken waar we ons moeten aanmelden. Want we hebben een privé tour. Dus dat is ook wel leuk. Ah, oh, kijk eens wat hier allemaal staat. Je kan dus ook op een, ja, je kan ook met een paard door de, ja, dat had ik echt heel graag gewild. Door de vallei gaan. Maar we hebben toch voor een autootje gekozen. Schattig. Je moest dat namelijk zelf paard gaan rijden. Ik ben daar denk ik... Ja, ik heb een keer paard gereden trouwens. En dat ging best goed, moet ik ook wel zeggen. Alleen, ik ga toch liever denk ik in zo'n UTV dan dat we nu hier opgaan. Je had ook mij achterop gekund. Had dat ook gekund? Vast wel. Kan jij goed paard rijden? Ja, ik heb paard gekregen. Oh ja, daar heb je op gezeten, hè? Tegelijkertijd met alle zes andere sporten die ik toen deed. Lin heeft deed ballet toen, gedaan. Ik deed toen judo, ik deed toen hiphop dansen, ik deed voetbal, ik deed paard, ik deed echt alles door elkaar. Ik was een drukke meid. Ja, niet normaal. Ja, judo heeft Lin ook gewoon opgezeten. Dus als Lin en ik in een gevecht raken, dan pakt ze mij gewoon. Nee, dat niet. Ah, deze staat hier lekker dichtbij. Wat een schatje, hè? Echt een poepje. Gio was een beetje bang om hem aan te raken. Dat snap ik echt. Dadelijk trapt hij ineens. Nee, zolang je niks achter bij de foto doet, trap je ze. Nee? Ik zit tegen Gio, mag ik ook een paard kopen? Die mensen zitten achteraan. Oh, die zaten aan de achterkant? Ja. Yeah. Waar ga je hem neerzetten dan? Bij de boomgaard. Waar we de fruitboom hebben in de tuin. Yeah. Oh ja, jongens. Kijk, we krijgen onze helm op. Dit is echt niet slim. We hebben helemaal wit aan inderdaad. Yeah. It's not smart. You get dirty? Yes. Yeah? Absolutely. Oh shit. Absolutely. Okay. Okay, go ahead guys, where you guys table? Yeah. Okay. Wij zijn ook fucking dom. Wij zijn zo dom. B0, schat. Ja, B0. We hebben dus allebei een best wel lichte outfit aan. Oh, ik heb ook alleen maar lichte lange broeken mee. Dit is zo dom. Ik had hier ook niet over nagedacht. Dit is zo dom. Oh, oké. Okay. Nou, we gaan naar onze tafel. Ja, we gaan waarschijnlijk super smerig worden natuurlijk. En daarna moeten we... Oh. Daarna moeten we gewoon door. Oké, we zijn niet de enige. We zien echt heel veel mensen hier in het wit. Maar ja, je gaat ook niet in het zwart lopen natuurlijk helemaal met deze temperatuur en zon. Dus het is ook niet heel gek dat we dat aangedaan hebben. Ik zat wel nog te twijfelen. Ja? Zwart eigenlijk. Oh, ik ben tot aan het bestil gestaan. Ik dacht het is gewoon een rondrit. Maar ja, niet weten dat je allemaal modder gaat. Wij hoeven dus lekker niet zo af te rijden. We hebben de guy die net onze helmen update. Dat is onze driver. Zo, dat is echt een kast. Die guy is breed. Niet normaal. Niet normaal. Ik denk dat wij daar allebei in passen. Sowieso. Maar hij is dus straks onze driver. En dan gaan we. Ja, daar komen ze al aan. Hij zit klaar. Kijk, we hebben daar een Dino. Nice. Daar gaan we. Oké, jongens, ik ben zo benieuwd wat we allemaal gaan zien. Ik ook. Want hier kan je dus met de normale auto niet komen. En ook. Het duurt ook 2 uur. Ja, dat is echt lang. Ja. Ik ga niet 2 uur lang filmen, jongens, maar ik ga wel alle hoogtepunten natuurlijk laten zien aan jullie. Dus we gaan lekker rijden. We rijden lekker langzaam richting die kant op. We mogen ook niet harder dan dit, dus wij zitten prima. Lekker windje zo. Heerlijk. Echt top. Zo worden we ook niet vies, denk ik. Nee, ja. Jij bent expres maar in het midden gaan zitten. Ik denk dat straks wel nog een stuk gaat komen met... Ja. Want hij zei dat je zelf de brillen echt nodig gaat hebben. Ja, klopt. Ja. Kijk wat een mooi uitzicht aan de rechterkant. In de verte is ook ons favoriete strandje. Maar dit ziet er al heel erg mooi uit. Zo. Oh, daar komen de andere buggies ook. Hey. Oh ja, die zijn al klaar. Ja, deze hebben we er denk ik al gehad. Kijk. Zijn ze vies? Kijk eens. Ja, een beetje stoffig zijn ze. Ze zijn een beetje stoffig. Dat wel, ja. Het is echt nu al een plaatje. Ook aan die kant. Kijk, nu zitten we echt tussen de bergen in dus. Precies waar we continu naar stop kwamen. Ja. Kijk. Wow. Ja, we mogen hier eruit, denk ik. Alright guys, come on start and join me, man. Ja. Let's have some fun. Wat een paradijs hier als we uitstappen. Zo. Niet normaal. Echt hè? Kijk eens. We gewoon tussen hè? Ja, echt ertussen gewoon. Wow. Oh, the Sierra, nice beautiful faces before we get them dusty. Oh. That's the game plan.
Fortunately for the ones that's sitting with me is the only one that's going to be nice and clean. Good job. Yes. The World White Core region. Very good. Thank you. We hebben dus even een foto tussenstop. Leuk feitje om over te vertellen is dus dat Disney ooit geprobeerd heeft om dit te kopen. Ergens in de jaren 1800 of zo. Ik weet niet welke, ik kon niet goed zeggen. En ergens in de jaren 1800 is dit hele stuk land, gewoon deze hele vallei gekocht voor $4,000, jongens. En toen een aantal jaar geleden... 4000. Nou, zo'n 50 jaar geleden volgens mij, ik weet niet of de jaartallen precies goed hebben, heeft Disney het proberen over te kopen voor 4 miljard. Ja, niet normaal. Maar dat hebben ze afgewezen, de huidige eigenaren, omdat ze het intact wilden laten blijven. Ja. Dus anders had dit helemaal volgestaan met hotels en parken en alles. Maar gelukkig is de natuur dus gewoon zo gebleven. Hij zei het Disney Hotel waar wij in zaten. Ja, die wilde dit deel kopen. Maar gelukkig is het dus helemaal gewoon zo gebleven zoals het is. En bomen heen. Kijk eens even de weggetjes die wij hier passeren. Lekker hoor. Het is echt een chille excursie zo. Hij legde gauw even zijn telefoon weg toen hij zag dat jij niet wilde. Oh echt. Wow. Zo. Kijk hier links. Wauw. Wauw. Dat is echt heel mooi. Ik moet zeggen, ik had hier ook niet graag met de auto gereden. Met de auto? Ja. Nee. Ik snap wel dat het hier niet kan als je dit allemaal zo ziet. Zo, kijk dit eens even. Wat een paradijs. Echt. Zo gaaf dat we eindelijk nu door die bergen heen gaan. Want we hebben de hele tijd een beetje tegenaan gekeken. Ja, heel vaak langs opgekomen. Ja, nu kunnen we er eindelijk een beetje doorheen. Een Jurassic World filmlocatie, jongens. Hier is dus ook, met dit huisje is Jurassic World opgenomen. Ja, met dit uitzicht. Vanuit daar. Misschien herkennen jullie het wel van de film. Als je die gezien hebt. En let op, we rijden langs nog een locatie. Van Jurassic Park is dit, denk ik. Kijk dan. Grappig dit. Hier is dus ook een locatie, een filmlocatie. Je ziet daar ook een dino in staan. Nou, en dit is allemaal hier opgenomen, in dit gedeelte. Eigenlijk echt die film even gaan kijken als we terug in Nederland zijn. Jumanji is hier dus. Oh ja, we gaan eruit. Het is zo gaaf dat deze natuur gewoon nog helemaal is zoals het is. En dat het inderdaad niet volgebouwd is met Disney dingen en alles. Echt goed dat dat bot toen de tijd is afgewezen. En dat het gewoon... Er mag ook niet gebouwd worden, er woont hier niemand. Het is alleen gewoon natuur en natuur. Ja, en natuurlijk films hier zijn opgenomen dan. Zoals dit, Jurassic Park. Films zijn zo nep, hè. Dit is gewoon, kijk, het lijkt gewoon echt beton. Maar als je dan erop klopt... Hier, het is gewoon plastic. Dit klinkt echt natuurlijk totaal niet als beton. Het is gewoon plastic was het van gemaakt. Dat vertelt hij net allemaal. Terwijl ja, het lijkt op beton. De filmwereld is echt de meest neppe wereld die er is. Gewoon. Ja, maar ook gewoon dat ze die berg daar achter plakken. Ja. Die oceaan daar achter. Gewoon heel het landschap verpesten ze eigenlijk. Kijk wat we hier tegenkomen. Die lopen hier ook gewoon lekker in het wild. Hey. Dat is het enige wat hier leeft. Geen mensen, niks. Helemaal niks, nee. Alleen koeien. In dit landschap. Kijk eens wat hier allemaal is, jongens. Filmlocatie van Kong Skull Island. Er liggen hier allemaal botten en dingen. Dat is dus hier gefilmd, blijkbaar. Ook echt een gave locatie, hoor. Even een kleine korte tussenstop maken we hier dus. Leuk om te zien. Die film moeten we ook even kijken. Ja, die moeten we ook kijken. We moeten echt veel films kijken. Want ik heb er wel sommige gezien, maar ik kan het niet allemaal herinneren meer. Een bunker uit de Tweede Wereldoorlog, jongens. Die keek dus echt recht over zee uit, zo. Die bunker daar. Kijk dan, hier zitten kamapua's, jongens. Dat zijn varkens. Kijk wat. Zie je ze daar in de verte? Daar staan ze, hoor. Kijk de hondje hier. Kijk, wat leuk. Kijk, we rijden hier nog langs het gebergte en er staat hier een wildvarken. Kijk, daar staat hij. Oh, hij staat te kijken daar. Een wildvarkje. Hij gaat toch maar weg, denk ik, omdat hij ons aanziet komen. Zo, maar die leven hier dus gewoon ook wild. Bij de gebergte. Het is gewoon allemaal wilde dieren hier. Yeah. Onze derde tussenstop. Ik doe hier weer ons buggy dicht.
We zijn aan de andere kant van het gebergte, weer bij een nieuwe filmlocatie dus. En ik ga het even laten zien, jongens. Kijk even dit hier. Oh, blauw water. Zo. Dit soort borden staan er dan dus. Jurassic World filmlocatie. Nou, dat is dit hier, wat je ziet. En dat is natuurlijk precies gewoon dit gedeelte waar het is opgenomen. Kijk eens hoe dit eruit ziet. Hier is dus ook weer... Hier stond een helikopterplatform blijkbaar in de film. Wow, ze vertelt dus net. Dat is niet normaal. Hier blijkbaar, het stuk wat ik net filmde, daarachter is dus het huis of de thuisbasis van 10 tot 12.000 hamerhaaien. Die zwemmen daar allemaal in. Maar... Ik zei net tegen Jur, het is gewoon aan de kust hè, waar wij zwemmen. Ja, snap je. Zo, dat zit dus allemaal daar in het water. Zou je niet zeggen. Dat rechte stuk daar is dus Hunger Games gefilmd. Pirates of the Caribbean is er gefilmd. En wat vertelden ze nou net? Murder Mystery 2 Murder is hier opgenomen. En dan de weddingscène dat ze in Bali zijn is hier. Ja. Is hier. Besef hoe net de filmwereld is. Wel grappig om allemaal te weten dus. Dus de film Murder Mystery 2. En onze chauffeur is acteur. Ja. Ja, klopt. Hij heeft een bijrolletje daarin, zei hij. Zo nep. Gewoon een film die zich helemaal afspeelt in Bali. Maar het is niet allemaal in Bali opgenomen. Ik vraag me dan af waarom. Waarom film je dan niet gewoon in Bali? Ja, omdat dit stuk waarschijnlijk mooier was voor de film. Gek toch? Ja, doen we het dan Hawaii. Ja. Ja, we zien wel echt goed het paradijs zo helemaal. Dus echt alles zien we. Dit weer het stuk waar Hunger Games is opgenomen. Echt een hele leuke excursie dit. Heel leuk. Zeker wel het geld waard jongens. Echt heel, heel gaaf dit. Zo, kijk waar we nu nog even doorheen gaan. We zijn bijna bij het einde alweer, maar we gaan er even hier een heel junglepad door. Lekker weggetje dit hoor. Je kon namelijk ook een jungle tour doen hier. Oh. En we gaan door het water heen zie ik. Maar waarschijnlijk is dit een stukje van de jungle tour. Kijk eens. Oeh. Oh. Oké, we zijn nog droog. Ik ben zo blij dat wij lekker voorop zitten en niet vies worden. Zo, oh, nog een keer. Oh jee. Oh joh. Ja, ik ben nat. Ben je nat? Ja. Zelf hier onder, kijk. Ah, klein beetje. Echt een mooie route weer dit hier. Echt door de wilde natuur van Hawaii. Zo, check die bomen ook hè. Kijk, de rest van de karretjes komt achter ons aan daar. Gaaf hoor. Het hele gedeelte hebben we echt nog allemaal niet gezien. Nog een keer. Komt-ie. Wow, kijk, we komen dus weer langs de locatie Kongskill Island. Dat is hier opgenomen. Ah, dat ze bij die helikopter staan. Oké, okay, ja, die film moeten jullie echt gaan kijken, jongen, als je dit soort dingen wilt herkennen. Ja, wij gaan hem ook echt kijken. Dat is gewoon hier, dus... Dit is gewoon een filmscène, hè? Besef, dat is gewoon allemaal hier neergelegd. Ready? Ja, ready! Let's go! Oh, shit! Wow! Dan kijk hem lachen ook. Nice! Oh, wegversperring. Kijk dan. Die lopen hier gewoon. Net zoals die wilde zwijnen en alles. Het was geweldig. Nou, we gaan weer terug de G-Wagon in. Kijk eens, wat een ding hè. Oh, het is wel echt leuk om in deze auto hier ook op dit eiland te rijden. Zo, het is wel goed warm. Ja, daarom. Ja, airco aan. Hop, snel aan inderdaad. Wat een geluid. Woehoe. Nou jongens, wij lopen in de supermarkt. Want we gaan even wat eten. Want anders gaat deze mevrouw van de stok hier af. We gaan namelijk iets doen. En ik heb het nog niet verteld. Maar wij gaan... Ja, zeg jij het. Zeg nee. Jij krijgt de eer om te vertellen. Ik zou mijn mond krijgen dat ik dit ga doen. We gaan namelijk een helikopter in straks, ja. Jongens en meiden. Echt super veel zin in. Ja. Echt enorm gaaf. Maar ja, ik heb natuurlijk al vaak genoeg verteld over jouw vliegangst. Ja. Dat die echt... Lin, haar vliegangst is niet normaal. Dus dat ze überhaupt meegaat, ja. Is al gewoon echt een heel groot obstakel wat zij straks zou weten overwinnen. Maar we gaan eerst even lekker wat eten halen hier, dus anders gaat Lin echt van de stokje af, want ze moeten wel ook even wat eten. Ik trouwens zelf ook. Dus we gaan even kijken hier in de supermarkt wat we kunnen halen om snel naar binnen te werken. We hebben een lekkere bol besteld. Oh, ik ben wel echt zo trots jongens, zo trots op jou als je dit gaat doen. Ja. Oh. Echt heel trots. Ik ga straks in de auto er even op verder. We wachten eerst even voor ons eten hier. Want dan kunnen we straks even afrekenen en de auto in. Zoals ik al natuurlijk vaak verteld heb in de vlog. Lin heeft echt een... Wat piept er nou? Oh ja, deur snel open. Lin heeft echt een bizarre angst voor vliegen. En ik heb tegen haar gezegd... Lin, we zijn waarschijnlijk maar één keer op Hawaii. Eén keer. Nou, misschien dat we ooit nog een keer hier naartoe gaan. Ooit. Yeah. Je gaat gewoon mee. Je gaat gewoon mee. Je hebt geen keus.
En je hebt zelfs met je moeder gebeld. Je moeder zei ook van, je moet het echt doen. Het is gewoon super gaaf. Echt, ga het gewoon doen. Ja. Maar ja, Linde, de vliegangst is echt serieus. Omdat Lin toen de tijd dus een auto-ongeluk heeft. We hebben het al eens één keer eerder verteld in de vlog. Is ze daarvoor echt naar een psycholoog gegaan. Nou ja, daardoor is dus ook de vliegangst bijvoorbeeld aan alles ontstaan. Gewoon, als jij niet de controle zelf hebt, dan krijg je echt angst. Dan krijg je paniek, ja. Angst en paniek inderdaad. Ja. Ik ben echt niet goed in een mukbang opnemen. Ik kan echt niet praten en eten tegelijk. Ik wel. Maar wat ik dus ook nog wilde vertellen is dus... Ik zie wel eens reacties, bijvoorbeeld laatst toen we gingen vliegen... dat Lin zo bang was in het vliegtuig. Dat ze zich niet moet aanstellen en dat ze normaal moet doen en alles. Maar het is zeg maar, vliegangst is echt geen grapje. Het is echt iets wat gewoon... Het zit gewoon in je hoofd. Je praat jezelf eigenlijk een beetje de angst aan. En om dat eruit te krijgen is gewoon ontzettend moeilijk. Ja, maar daarom ik doe wel gewoon echt mijn best. Ja. Het is echt niet dat je je aanstelt. Nee. En daarom ben ik echt super trots. Het zal niet gemakkelijk gaan worden straks, denk ik, voor je. Maar wel super trots dat je gewoon scheid hebt en meegaat in die helikopter. Want je hebt nog nooit een helikopterrit mee gedaan, überhaupt. Nee. Nadat je die angst gehad hebt, toch? Kijk, vliegen gaat gelukkig wel stukken beter. Het is nog steeds wel heftig. Ja, een helikopter is wel weer next level. Terwijl ze zeggen dat een helikopter veiliger is dan een vliegtuig. Ja. Ja, ik heb het ook allemaal uitgezocht. Ja. Maar dat zeggen ze, dat staat op internet. Een helikopter is veiliger dan een vliegtuig. Oké, aangezien Lin meegaat in een helikopter, moet ik sushi eten. Je gaat het proeven. En ik heb speciaal voor jou geen vis gepakt. Of ja, vis, maar ik heb frituur erna, want die lus je wel. Oké, ja, mag je vork pakken? Eén hapje maar, hè? Nee, één stukje gewoon. Eén helemaal. Is toch lekker? Het proeft hetzelfde als die bak die je net had. Nee, echt niet. Zit tussen je oren, schatje. Hetzelfde bij jou, met een vliegangst. Snap je? Dit zit tussen mijn oren. Sorry voor mijn mond vol. En dat zit tussen jouw oren. Slik het gewoon door. Ik moet echt even drinken hebben. Ja, sushi kan je mij gewoon echt niet voor wakker maken. Nou, ik snap het als je niet, dat ooit doet. Want die bowl die we net hadden. Maar zit geen sushi in. Maar dat was precies hetzelfde. Alleen in plaats van gefrituurde granaal heb ik gefrituurde kip. Ja. Daar zit geen sushi in, wat zeg je nou? Ik wilde dus echt deze helikoptertour eigenlijk al de hele week. Ook heel veel van jullie zeiden van je moet het echt doen. Je hoort iedereen hier over de helikoptertour. Je ziet het ook op heel veel plaatjes. Ik dacht, we kunnen niet weggaan van Hawaii als we niet die helikoptertour gedaan hebben. Dus ik ben heel blij. En ook jou echt dankbaar, dat moet ik wel echt zeggen, dat je gewoon meegaat. Ja. En ik vind het heel stoer van je. Ja, we moeten het nog even zien, hè? Zo, even andere kwaliteit dit. Hey. Ja. De camera mocht niet mee. De camera kon niet mee, maar de GoPro wel. Ja. En hij zit op een strap op mijn nek, want anders is het natuurlijk gevaarlijk, want de vliegt dus met deuren open. Dus anders, alles wat zeg maar, ja, wat loskomt, kan tussen de propeller komen. Nee, maar waarom hebben wij als enige nog geen life jacket? Wij worden straks pas, we krijgen straks pas om. Oké. Dit is een klein beetje zenuwachtig jongens, maar komt goed. Ja, dit is wel echt, dit ga je niet geloven. We werden net ineens geroepen en blijkbaar de helikopter waar wij mee moesten vliegen, die heeft een vogel geraakt. Ook hoe ze het zei, can I have a chat with you? Toen dacht ik, wat? Ik dacht ook, wat gaan we nou krijgen dan? Dus wij zijn net erbij geroepen. Dus nu, eigenlijk zouden we om 5 uur vliegen, maar er is dus de helikopter waarmee wij zouden vliegen, die vliegt dus niet meer. Want die moet nu een hele procedure doorgaan en het moet met de piloot gesproken worden met wat is er aan de hand. Dus we hebben nu een andere optie om een half uur later te vliegen, dus we zijn eigenlijk nu echt veel te vroeg. Die willen we wel doen. Maar hey. Zo, ik ben echt niet blij. Ik dacht echt... En ik ben al zo zenuwachtig. Dan. Ik dacht echt, jij wil niet meer. Dit is echt ook zo'n raar iets. Maar we moeten dus nu wachten. En het kan zijn dat het alsnog helemaal afgezegd wordt. Omdat deze helikopter straks misschien... Ja, in het donker mogen ze niet vliegen. Dus ze weten niet zeker of die voor die tijd weer aan de grond kan zijn. Afgetankt kan zijn. Ja. Onderweg kan zijn weer. Ik dacht echt, jij gaat echt geen zin meer hebben. Ik heb ook echt geen zin meer, schat. What the fuck? Oké, maar wel één goed ding. Zelfs als ze dus een vogel raken, komen ze gewoon netjes op de grond neer. Ja. Kan je nagaan. Dit is zo'n gekke twist. We mogen dus nu gewoon even naar buiten, even wat halen bij de supermarkt. Omdat we nu toch niet weg kunnen, we moeten nu toch wachten. Ik heb alleen mijn camera niet, want die ligt nog daar bij de dinges. Ik mocht alleen even mijn telefoon pakken en de autosleutels. Dus we gaan even maar wat drinken halen. Ja. Dit helpt zo niet ook bij jouw vliegangst, even serieus. Nee. Hoe toevallig is het dat dit ook gebeurt? Maar beter dat die vlucht voor ons het pakte dan, ja, dan dat wij die vogel pakten. Ja.
Want dan had Lin echt, oh, dan had ik me echt ziek schuldig gevoeld. En dan had Lin nooit meer in een helikopter gedurfd. Maar oké, het komt allemaal goed jongens. We gaan even naar de supermarkt even wat halen. Weer even wat drinken. We hebben dorst. We moeten over 20 minuten terug zijn. Dan hopelijk gaat het door vandaag. Oké, we zijn 20 minuutjes verder. We hebben net even lekker wat gedronken dus. Even langs de tankstation gegaan en er wat even wat gehaald. We krijgen nu te horen of het dus doorgaat. Dus we gaan weer terug hier het gebouw in. Het gaat door. Ze zijn met de andere helikopter geland en die gaan wij dus straks pakken. Dus niet de helikopter waar het net mee gebeurd is. Nee. Gaan we dan? Gaan we dan? Nou, we gaan lekker zitten. We hebben onze vesten om. Die hebben we ook natuurlijk. En we worden nu gebracht naar het vliegtuig. Of het vliegtuig, de helikopter. Daar gaan we! Kijk eens. Oké, jongens en meiden, daar zitten we dan. Kijk eens aan. Lin heeft een gespannen gezicht, maar we staan hier op het vliegveld en we gaan zo de lucht in. Daar gaan we. We hebben hier de piloot naast ons. En jongens en meiden, ik ga jullie alvast zeggen, deze voice-over is dus achteraf opgenomen. En ik ga je zeggen, dit is echt de gaafste en mooiste en beste helikoptervlucht die ik ooit van mijn leven gemaakt heb. Ik zal ten eerste zeggen, check eventjes hoe wij hier de lucht in gaan. Let op, het is prachtig. De zon schijnt. Hij gaat eigenlijk net onder hier, dus het is echt perfecte timing. Ja, en ik neem het hier gelijk over, de voice-over. Kijk, we vliegen hier dus boven het water. En hij vertelde ons dus dat je ook gewoon turtles, oftewel schildpadden, kon spotten vanaf de helikopter. En dat was ook zo. Alleen omdat ik met de GoPro film, krijg je die gewoon bijna niet op beeld. Maar we zagen hieronder gewoon echt wat schildpadden zwemmen. Gewoon hier heerlijk aan het chillen. Hij heeft zelfs soms haaien gezien, zei hij. Wij hebben zelf alleen helaas geen haaien gespot hier in de zee. Maar hij zegt dat hij ze echt vaak genoeg tegenkomt. Net zoals walvissen, echt allerlei dieren kan hij gewoon zien omdat het water dus zo helder is. Ja, en ik vind het bijna zonde om de muziek uit te zetten, maar dit wat je hier ziet was de krater. Dit was ooit een vulkaan vroeger, maar die is nu uiteraard niet meer actief. Diamond Head heet die ook wel. Als jullie dit beeld dan een beetje gaaf vinden, kijk eens even wat een uitzicht. We vliegen hier langzaam dus rondom het eiland naar de andere kant. En ik denk dat we het mooiste stuk nog niet eens gehad hebben. Maar kijk even hoe dicht we ook op die wolken vliegen hierboven. Echt op het randje gewoon van de wolken. Hier. Oké, en bereid je voor, want hierna gaan wij dus uitkomen bij het gebergte. En die beelden zijn zo belachelijk gaaf. Echt, misschien wel mijn beste GoPro beelden ooit.
kijk eens even wat een gebergte waar we overheen vliegen. Ja, het woord gebergte is in deze vlogs echt 100 miljoen keer naar voren gekomen, maar het is ook gewoon echt prachtig. Kijk die wolken daar nog op liggen. We vlogen echt precies op het goede tijdstip, want ook de zon gaat onder, de wolken zaten mooi. Het ziet er gewoon allemaal zo belachelijk gaaf uit. Ja, ik kan het ook gewoon echt mijn ogen niet geloven zoals je hier ziet. Ik zit echt om me heen te kijken en ik wauw. En dan komen wij hierna langs een super zieke hike blijkbaar. De berg die je hier ziet, die kan je dus ophiken. Hier links, als je heel goed kijkt, zie je dus op die zijkant hier zo een pad liggen. Er gaat een hele Stairway to Heaven, wordt het ook wel genoemd. Daar, die berg kan je dus gewoon oplopen. Daar doe je ongeveer de hele dag over. Nou ja, wij hebben hem nu niet hoeven hiken gelukkig. Wij kunnen hem gewoon vanuit de helikopter zien. En dan is dit eigenlijk een beetje vergelijkbaar met het uitzicht wat je krijgt. Hier maken we gelijk een bocht onder het wolkendek heen. We kregen een beetje turbulentie. Maar het gaat allemaal hartstikke goed, ook met de vliegangst van Lin. Ja, wat een rust, wat een rust. Zo zitten we dan midden in de lucht. Ik zal het even zonder muziek een stukje laten horen. We gaan nu bij een punt komen. Dit is dus een punt wat je alleen vanaf de helikopter kan zien. Je kan er niet naartoe hiken, niks, alleen vanuit de helikopter. En dat is dus een waterval. Hij komt straks tevoorschijn. Wat je hieronder ziet, al deze velden, al die planten, al dit mooie, ja, hoe kan ik het noemen? Deze plantages hier beneden zijn allemaal ananassen. En zo komen we bijna bij het einde van de tour. Wat je hieronder ziet liggen is de legerbasis van de Amerikanen. Dit was ook een van de eerste doelwitten in de Tweede Wereldoorlog die de Japanners aanvielen. En zo vliegen wij dus ook gelijk door naar Pearl Harbor, oftewel ook een van de eerste doelwitten. Je ziet hier wat oude schepen liggen. Dit zijn oude schepen die dus niet meer in gebruik zijn, maar die liggen dus wel hier nog steeds. Als je goed hier beneden kijkt, bij die witte steiger, dat hele kleine steiger in het midden, daar ligt dus een schip wat dus ook aangevallen is in de Tweede Wereldoorlog. Dat hebben ze gewoon laten liggen. Je ziet het is gezonken. Het schip steekt nog net een klein beetje boven water uit, maar in de Tweede Wereldoorlog is dit dus al aangevallen. Eigenlijk wat je hier beneden ziet liggen, daar is de USS Arizona, is ook een schip wat is aangevallen.
Het ligt daar onder water, daar bij dat witte ding wat je op het water ziet. Misschien een beetje moeilijk om uit te leggen. En daar rechts zie je ook nog een schip liggen wat ook niet meer in gebruik is. Dat is nu het museum. Maar dit hele gedeelte is de Pearl Harbor. Hele bekende geschiedenis. Je moet het maar eens opzoeken. Heel groot geweest in de Tweede Wereldoorlog. Hier schrok Lynn nog eventjes van de turbulentie die ineens in kon zetten. Maar de landing is alweer ingezet. We zijn onderweg terug naar het vliegveld. Wat een bizarre, bizarre tocht. Ik vond het super gaaf. Wacht even. Kijk uit. Yes, jongens, ik ben weer overgegaan van de normale camera. Kom eens hier. Ik ben zo trots op jou. Hey, heb je genoten of niet? Ja, ik heb wel genoten, maar echt zoveel hoofdpijn heb ik. Maar we hebben het wel gezien en gedaan, schat. Ja, dat. Het was echt ontzettend, ontzettend mooi om te zien. Ook echt plekken gezien die we überhaupt niet eens hadden kunnen zien als we daar naartoe hadden willen lopen of iets. Zoals bijvoorbeeld de waterval. Watervallen, ja, daar kon je niet naartoe. Dus we hebben echt... Ja. Dit was echt prachtig. Ik vond het zo ontzettend gaaf. De helikoptervlucht duurde een uur. Dus dat was echt heel lang. Echt heel lang. Ja. Ik zat vaker op de klok te kijken. Hoe zijn we? Nou, ik moet echt zeggen, je hebt je echt niet echt heel bang gedragen. Soms als de turbulentie een beetje er was, dan was Lena echt zo van... Maar voor de rest... Ja. Ik heb echt heel erg mijn best gedaan om mezelf in te houden. Ja, dit is echt wel echt de mooiste vlucht die ik ooit gemaakt heb. Ik vond het zo bizar. Mooiste bij de bergen. Ja, die bergen en dan die wolken erboven en alles. Ik stak uit om iets aan te wijzen, te vloggen. Ja, dat had ik ook. Omdat de luchtdruk naar buiten was super hard inderdaad. Als je je arm uitstak, want we vlogen natuurlijk zonder deuren. Ja, je zit in de lucht, dus je arm vliegt gelijk naar achter. Daar had ik ook even rekening mee gehouden. Maar nee, het was echt... Ik kan iedereen dit aanraden als je ooit op Hawaii komt. Maar wij gaan hier weer lekker terug onze auto in. Kijk, is het keyless entry? Nee. Ik ben echt nogmaals zo super, super, super... Ik ga even hier neerzetten. Super trots op jou. Snoesje, je hebt het gewoon gedaan. De eerste keer helikopter überhaupt in de leven. Hey. Maar als het niet met jou was, had ik het echt niet. En dat gewoon terwijl je een halve van tevoren hoorde dat de vorige helikopter... fucking vogel geraakt heeft. Zelfs ik schoot een beetje in de stress. Maar dat wilde ik niet zeggen, want ik wil dat ze het nog heel graag doen. Ik ben echt heel trots op jou. Oei, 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 oei. Echt de beste helikoptervlucht ever. Het was zo genieten. Een uur lang al die landschappen en dingen, jongens. Volgens mij, ik denk dat ik zoveel mogelijk van de vlucht in de vlog doe. Bijna alles, zowat. Wel met voice-over. Ik moet het zelf editen natuurlijk. En we hadden echt geluk dat het met zonsondergang was eigenlijk. Want normaal vliegen ze dus niet meer om deze tijd. Maar omdat ze ons toch nog wilden laten vliegen. En omdat wij zeiden, ja, het was de laatste dag hier. Ja, wilden we dat, liet ze ons toch nog vliegen. Dat was eigenlijk toch weer een beetje geluk gehad. We hebben echt wel geluk mee gehad, ja zeker. Nou, dan gaan we weer terug naar het hotel. En daarna gaan we lekker uit eten. Ja. Laatste avond uit eten. En we gaan lekker naar een Italiaan die hier zit. Het is de beste Italiaan van... dit eiland, zeggen ze. Zeggen ze. Dus vond ik echt zo lekker is. Doen, maar het is wel altijd druk hier. Echt altijd. Ja, en het zit echt precies naast ons hotel. Want we lopen hier net naar buiten van het hotel. We hebben de auto afgegeven. En het zit gelijk hier waar je die kerstverlichting ziet, zeg maar. Die rode parasolletjes. Oh, ik heb bijna meer dan 3 weken geen carpaccio op. 2 weken. En hier... Oh. Maar dit is vis carpaccio. Ja, ik vind het heerlijk, denk ik. Ai, nou. Nah. Jongens, helaas. Ja, ik ga daar niet voor, denk ik. Ah, het ziet er wel fancy uit, deze plek. Mooi. Een Italiaanse plank. Nou, lekker. En het volgende is mijn pizza en jouw pizza. Lekker. Zo, gelukkig, jongens en meiden, omdat ik mijn camera-instelling en alles weer gewijzigd heb... doen deze beelden het wel? Ik denk dat dat uiteindelijk de boosdoener geweest is. Nogmaals, als ik de edit af kan maken in Nederland en me daar wel lukt met beelden converteren naar andere, weet ik veel wat, allemaal nerdtaal, dan komt de vlog wel online.
hopelijk. Maar dus misschien later. Ik hoop in ieder geval dat jullie wel genoten hebben van deze vlog. Gelukkig dat ik dit allemaal wel gelijk lekker online kan gooien. Want dit waren misschien wel de gaafste beelden van heel de vakantie. Met de helikopter. Maar jongens en meiden, ik wil jullie dus bedanken voor het kijken naar deze vlog. Want morgen hebben wij dus onze laatste dag hier vanuit Hawaii. Dus ik hoop jullie morgen nog allemaal te zien. En dan zeg ik nu bedankt voor het kijken. Tot morgen en later.